Volgende item die ik wil bespreken. Sowieso iets wat de laatste tijd natuurlijk veel in het nieuws is geweest. Iets waar heel veel mensen natuurlijk ook naar hebben gekeken. Goedenavond trouwens aan de mensen die meekijken via de live. Straattaal. Maar ik wilde even van een andere invalshoek erin komen. Van een andere invalshoek. Ik denk dat de meeste mensen, vooral mensen van Surinaamse afkomst, of een sterke affiniteit hebben met de Surinaamse taal, of echt gewoon de Surinamers zijn die vanuit Suriname zijn geïmigreerd naar Nederland. Ik denk dat we er allemaal wel over eens zijn dat de Surinaamse taal niet straattaal is. Ja? Niet straattaal is. Maar wat ik wil introduceren is dat we dat ook echt kunnen onderbouwen. We kunnen er op een bepaalde manier naar kijken en ook dat onderbouwen. Goede argumenten daarvoor krijgen, voor vinden en dat ook ondersteunen waarom dat niet zo is. Dus er zijn een paar dingen die ik wil laten zien. Sommige dingen, daar zeg ik van, in eerste instantie klinkt het onschuldig. En als je dieper erop ingaat, dan zijn het toch, er is een toch van soort van ondertoon die er is, die aanwezig is, waar je alert op moet zijn. En laat me alvast een disclaimer maken. Beeldmateriaal dat wordt gebruikt is natuurlijk van andere platformen, van andere mensen op TikTok of op social media. En de insteek die ik daarin wil nemen is ook gewoon om dingen alert te maken, om een observatie erin te hebben. Anotak, dat hoeven we niet te doen. Het is gewoon om observatie. Open mind, open visie. Laten we even naar het eerste filmpje luisteren. Taalofficier, er is gevaarlijke straattaal in omloop. Fakka. Ja, uitstekend. En hoe is het met jou? Wat? Maar u kent dit woord? In goed Nederlands is het: hoe gaat het met je? Wilt u meer taaladvies? Luister dan naar de podcast van de Taalpolitie op Podimo. Maar kunnen we niet gewoon beter zeggen hoe hangt de vlag erbij of zo? Ja, vakka zeg. Oké, daar ben ik er weer op terug. Nou, we hebben net een filmpje gezien van de Taalpolitie. Ik moet eerlijk zeggen, ik hou van deze podcast. Ik weet niet of ze nog steeds afleveringen maken. Maar ik ben een liefhebber van deze podcast trouwens. Van deze programma. De Taalpolitie. En wat we net zagen was dus een filmpje waarin dus het woord vakka wordt gezet. Wat in principe gezien kan worden als straattaal. Een woord vanuit de straattaal. Want het is afkomstig natuurlijk van de twee woorden fa, wa, ka. Ja, hoe loopt het? Hoe gaat het? Als je het letterlijk zegt, hoe loopt het? Als je het eigenlijk figuurlijk goed zou willen omschrijven, hoe gaat het? Hoe gaat het met je? Fawaka. Ja, fawaka. Nu zeggen mensen fakka. Ik ga eerlijk met jullie zijn, soms zeg ik het ook wel eens. Ja, maar het is niet correct. En zeker ook niet op de wijze waarop het natuurlijk is gespeld. Als je zag de ondertiteling, dan was het FKKA. Dat is dus, in mijn ogen is dat dan ook weer geen Surinaams woord. Want het is gewoon straattaal. Het is een verbasterd woord en het is dan ontwikkeld en doorgezet naar een ander woord. Heel onschuldig, klinkt ook lekker populair. Hoe ben je van dat vakken naar de vlag buiten hangen gekomen? Weet ik niet. Het wordt een beetje gissen. Dus dat laat ik gewoon open. Maar het is een vraag die ik me wel afstel. De vraag van, hoe kan het van het een naar het ander toe zijn gegaan? Heel onschuldig lijkt het, toch? Heel onschuldig. Ga ik nog een fragment laten horen. De andere woorden die ik net noemde, Lusu, Fitti, Tata, Pipa, Jonko, die woorden. Ja, ik zie je al lachen, dus die ken je waarschijnlijk wel. Ja, die worden eigenlijk... Nee. We moeten luisteren. Hoor. Ja, precies. Die worden overal herkend eigenlijk, over het hele land. En dat is heel interessant om dat te zien. Want het blijkt ook al uit onderzoek, vlak na dat onderzoek van Appel, dat bijvoorbeeld in Utrecht, dat landelijk, dat er eigenlijk dat er geen straattaal wordt gesproken rond 2000. Dus in de grote steden wel. Maar overal verder in het land eigenlijk heel weinig. Ja, dat vind ik heel herkenbaar. En nu is het dus echt een soort van algemene jongerentaal geworden. Dus die woorden worden overal herkend. Niet iedereen gebruikt ze natuurlijk, maar het is veel wijdverbreider dan toen. Juist. Ik zie al een paar commentaar in de TikTok-chat. Die zie ik al voorbij komen. Dus dan ga ik daar straks op terugkomen. Wat ik wel interessant vind van dit stukje. En ik heb ook naar de podcast geluisterd trouwens. Hoor. Ik heb de gehele podcast ook beluisterd. Want soms is het niet altijd duidelijk wat men precies bedoelt. Want het wordt natuurlijk een stukje uit een geheel gehaald. Uit een heel interview.
Ik moet eerlijk zeggen, ik vond hem wel heel interessant. Maar er zaten wat dingen in waarvan ik zei... Dus een van de dingen die erin werden besproken... wat ik wel interessant vond, en het was degene die daar zat, is een taalkundige. Zijn naam is me ontgaan, maar hij is een taalkundige en hij had onderzoek gedaan naar de ontwikkeling van straattaal. Als ik naar mijn eigen beleving kijk van wat straattaal is en ik kijk naar mijn jeugd, kan ik me ook niet echt voorstellen dat het werd gezien als straattaal. Ik zag het meer als, ik heb Turkse vrienden, er zijn Marokkaanse vrienden. En die zeggen misschien bepaalde woorden. Hé, wat betekent dat? Wat betekent apla? Wat betekent kardash? Wat betekent gel? Gelier, gelbruya? Anne, baba? Wat betekent dat allemaal? En dan ging ze me uitleggen wat dat betekende. Maar nooit werd er gesproken over, dit is straattaal. Het was meer, oh, dit is jouw cultuur. Dit is jouw cultuur, dit is hoe jij spreekt. Dit is jouw taal. Snap je? Niemand zei straattaal. Dat is de beleving die ik daarvan heb overgehouden. En als ik zo naar zijn verhaal ging luisteren, wat ik jullie eigenlijk ook wil aansporen om dat te doen, heb je de tijd ervoor om naar te luisteren. Het is van Nemo Kennislink. Ga naar hun platform toe en je zal die podcast daarop terugvinden. Dus ik kan me voorstellen dat zijn bevinding in zijn onderzoek, dat daaruit blijkt van, toen was het nog geen straattaal. Maar dan naarmate van die jaren natuurlijk, dus dit is gewoon 25 jaar terug. In die 25 jaar is er heel veel gebeurd. Wat ik interessant vond in zijn onderzoek is dat hij zei, de oorsprong van straattaal als het gaat om de Surinaamse taal is Wakamang-taal. Wakamang-taal. Voor de mensen die niet bekend zijn met Wakamang-taal, vrij vertaald, mensen die van de straat zijn. Ja? Mensen van de straat. Als je het letterlijk vertaalt, iemand die loopt. Ik vond het heel interessant dat hij in zijn onderzoek erop uitkwam dat het dus met Wakamang taal heeft te maken. Dus daarom wordt het straattaal genoemd. Dan zal hij natuurlijk ergens een bron vandaan hebben gehad. Dus dan zou ik nog verder moeten terug gaan kijken van, hoe ziet zijn onderzoek eruit? Wat zijn de bronnen die hij heeft gebruikt? Maar simpelweg op dat ene punt is dat iets wat best een doorn in het oog kan zijn voor vele Surinamers. En waarom? En mensen die van Surinaamse afkomst zijn. Ja, want je kan iemand zijn van Surinaamse afkomst, simpelweg omdat je hier bent geboren en omdat een van jouw ouders Surinaams is. Wat een doorn in het oog kan zijn is dat het daarbij dus niet volledig uitlegt hoe men er eigenlijk op is gekomen dat Surinaamse taal als straattaal wordt gezien. Want nu wordt eigenlijk het gehele taal geschaard onder het kopje Surinaamse taal is straattaal. En niet zozeer Surinaamse woorden, doordat er verschillende culturele groepen zijn binnen een stad en iedereen lekker met elkaar aan het praten is. En men wisselt woorden met elkaar uit, zoals het voorbeeld die ik net gaf, toch, toen ik jonger was. En ik had Turkse vrienden in de straat. En die zeiden van, Anne, kapiaatje. Ik zeg van, wat betekent dat? Wat zeg je daar? Oh, ik zeg dat mijn moeder de deur open moet doen. Dat is het begrip van de taal. Maar wat we nu zien is dat men eigenlijk nu naar overstapt om te zeggen dat de gehele taal ondergeschaard wordt als straattaal. En dat zorgt er denk ik ook wel voor dat er dus een soort van semi-transparante scheidingslijn ontstaat tussen, ja, maar iedereen spreekt het is populair en we verstaan het allemaal, we begrijpen het allemaal. En dat legt hij ook heel netjes uit. Dus die taalkundige in deze podcast legt het ook heel netjes uit. Zo van, kijk, het heeft er gewoon mee te maken dat als je in een stad woont en er zijn zoveel verschillende etnische, culturele groepen, dan is het niet te vermijden dat men woorden van elkaar over gaat nemen. En je ziet het zelfs terug. Hij zegt van, dat is ook niet de enige wijze waar men straattaal kan begrijpen. Men begrijpt straattaal bijvoorbeeld ook als een specifieke studententaal. Daar gaf hij ook een voorbeeld van. Waarvan ik dacht van, hé, dat is interessant. Want dat wordt ook als straattaal gezien. Taal wat je normaal gesproken niet binnen officiële ruimtes, gelegenheden, situaties zou zeggen. Het zou bespreken. Zo hebben ze bijvoorbeeld ook, hij zei het ook zo van, kijk, er zijn ook bijvoorbeeld Marokkaanse woorden die gebruikt werden als straattaal. Wallah, weet je, en andere woorden die vanuit het Marokkaans, het Arabisch worden gebruikt. Of vanuit het Marokkaans moet ik zeggen.
Want Arabische en Marokkaans zijn niet hetzelfde. Maar hier is een subtiele verandering. Hier is een subtiel verschil erin. Marokkaans wordt niet aangeduid als straattaal. Surinaams wordt wel aangeduid als straattaal. Dan zeg ik niet per se dat hij dat expliciet zegt. Hij zegt dat niet expliciet. Maar er is wel de suggestie dat de Surinaamse taal wordt gezien als straattaal. En omdat daar heel veel al over te doen is. En je hoort het overal. Alles maar begint takita. Hey! Tapu! Shatatori! Anoja. Laten we stoppen met het verhaal. Niet hier. Dan wordt de scheidingslijn tussen wat men ziet als straattaal en wat eigenlijk gewoon een volwaardige taal is, dat vervaagt. Je gaat het verschil er niet meer in zien. En dan krijg je dus het probleem. Zoals we laatst hadden gezien met, wat was ze? Was ze een actrice? Ik weet niet of ze een actrice was of, laten we zeggen, een BN'er. Ja? Een BN'er, een dame. Die werd geïnterviewd op de rode loper. Ja? Een interviewer kon, actie. Ja, ik zeg dan het K-woord, want mijn vriend heeft me dat geleerd en hij heeft gezegd, het is oké, het is straattaal. En daarmee, Surinaamse, dat is het probleem. Verder gaf hij ook wel een ander goed voorbeeld. En als we dan kijken naar de Nederlandse taal, hij zegt van als je kijkt naar het verleden van de Nederlandse taal, zitten er bijvoorbeeld Jiddische woorden in. Jiddische woorden, masseltof, geeltje, meijer, rooier, dat soort dingen. Die nu ook opgenomen worden in de Nederlandse taal. We zien het steeds meer gebeuren. En het zal me niet verbazen als er bepaalde Surinaamse woorden zijn die ook in de Nederlandse taal opgenomen zullen worden. Hele subtiele verandering weer, hele subtiele observatie. De Jiddische woorden, Joodse woorden, die werden gebruikt als geheimtaal. Om zichzelf niet kenbaar te maken. Mensen willen zichzelf niet kenbaar maken. Mensen willen hun eigen zaken bespreken onder elkaar. Chibiritori. Ja? Chibiritori. Geheimtaal. Onder elkaar. Dus dat is niet dezelfde vergelijking die je kan maken als in straattaal. Dus als ooit iemand een argument gaat geven, zegt ja, maar in de Nederlandse taal je hebt toch ook Jiddische woorden, het is toch ook gewoon, die gebruiken we toch ook op straat? Nee, dat is niet hetzelfde. Vooral als je kijkt naar de omstandigheden en ook de situatie waarin dat is ontstaan. Dat was een hele andere tijd. Waarbij we natuurlijk allemaal weten, de Tweede Wereldoorlog, de Joodse mensen, dat soort dingen. Ze hadden natuurlijk hun eigen taal. Wat mij gewoon heel erg opvalt en wat een door in het oog kan zijn, vooral voor mijzelf persoonlijk, maar laat me mezelf even erbuiten houden. Maar wat in het algemeen een door in het oog kan zijn is, het gaat niet specifiek alleen maar om woorden die als straattaal worden gezien. Het gaat om een gehele taal dat als straattaal wordt gezien. En dan krijg je dus commentaar van mensen die gaan zeggen, ja, maar de Surinaamse taal is geen echte taal toch? Is toch taki-taki? Hey! Oh mijn god. Niet doen hoor, nooit doen. Je kan takas aan dat jaren. Zeker niet waar ik erbij ben. Maar dit is wat heel snel kan gebeuren. Omdat die scheidingslijnen dus heel snel vervaagd, gaat men dus er naar over van ja, maar het is geen officiële taal. Het is taki-taki taal, toch? Toch? Is toch taki-taki taal? Nee. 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 En nog een keer, 3 keer nee. Dat gaan we niet doen. Het is geen taki-taki taal. Niet doen. Maar dit is wel het gevaar die erin is. Dus hoewel hij een welgemeende en ook, ik geloof het best hoor, een wel onderbouwde onderzoek heeft gedaan naar straattaal en wat het inhoudt en hoe dat eruit zal zien, zijn er toch wel bepaalde zaken waarvan ik zeg van ja, maar dan moet je veel genuanceerder in zijn. Want nu wordt er een bepaald beeld gecreëerd wat heel moeilijk is om te verwijderen, heel moeilijk is om te weerleggen. Hebben jullie er niet zoveel moeite mee? Ik kan me heel goed voorstellen dat er mensen zijn die zeggen van nee, ik heb er zelf niet zoveel moeite mee. Ik heb er niet zoveel problemen mee. We spreken het toch allemaal en wil je niet dat mensen meer te horen krijgen over de Surinaamse taal? Wil je niet dat er meer mensen zijn die daar bekend mee raken? Ja, maar de vraag is hoe? Aan de andere kant van de medaille, ja, ik zeg liever de andere kant van de aardbol, want de medaille heeft maar 2 zijdes. En wat je kan merken is dat er natuurlijk vele zijden zijn aan zo'n verhaal. Aan de andere kant van de aardbol, ja, voor Brontaku, het is onvermijdelijk. En ik weet dat heel veel Surinamers gerust Turkse woorden kennen, Arabische woorden kennen, ja. Misschien kennen jullie wat Ghanese woorden, Nigeriaanse woorden. Het is onvermijdelijk. Maar het is natuurlijk op een wijze waarbij iemand de deur opent voor hun cultuur en daarbij dus ook de taal.
En het wordt gezien als een volwaardige taal. Meer en beter Surinaams. Dat is wat we willen met Spanktori Academy voor een ieder. Bij Spanktori Academy is het mogelijk om verschillende abonnementen af te nemen die gebaseerd zijn op een niveau. We hebben lessen voor basisniveau, voor kinderen en ook voor gevorderde lessen. Ben jij dus op zoek naar een online platform waar je dus makkelijk op jouw eigen tempo en jouw eigen wijze Surinaams kan leren? Kom dan naar Spanktori Academy. Je krijgt volledig toegang tot alle lessen binnen ons abonnement. Laten we naar het volgende filmpje gaan luisteren. Het knopje voor het bonnetje bij het statiegatapparaat, dat is het allergoorste plekje op aarde. Die nieuwe vorm van ebola, dat zo dat bruin vast. Ik twijfel ook altijd, ja, is het me waard? 30 cent voor schurft. En deze week, je kent het wel, ik sta achter zo'n gozer, die heeft zo 2 volle vuilniszakken. Die heeft uit het park, uit de vuilnisbak, allemaal van die verfrommelde flesjes. Helemaal prima natuurlijk, ook een beetje raar als samenleving dat we dit nu zo hebben bedacht. Maar wat doet die gozer? Die gaat zo per flesje met zijn mond. Die blaast zo weer op. Nou, ik ging bijna over mijn nek. En daarna, op een gegeven moment is hij klaar. En veegt hij zo zijn mond af. En daarmee drukt hij op dat knopje. Dat is... Grappig filmpje. Ik vond hem heel grappig. Maar wat me erin opviel, is dat er woorden in voorkomen die we normaal gesproken misschien niet zoveel zeggen in het Surinaams. Maar wel woorden voor zijn. Iets wat hij bijvoorbeeld zei, is een meest voor de hand liggend woord. Toch? Een meest voor de hand liggend woord. Iedereen kent het woord eigenlijk wel. Zelfs als je niet van Surinaamse afkomst bent, of Surinaams bent, dan weet je wat dit woord is. Vies. V-I-E-S. Vies. De meeste mensen weten dat het gewoon dotti is. Ja? Dus daarvan wil ik niks horen. Jullie weten allemaal wel wat dat betekent. Ja? Het woord fles. Het woord fles wordt ook opgenoemd. Ja? Ik heb het niet over statiegeld, fles, statiegeld, statiefles. Is niet in het Surinaams. Dus je zou gewoon het Nederlandse woord moeten lenen. Ja? Weer borgu, weer lena woordu. Ja? Statiefles. Als je wil zeggen statiebatra. Kijk, dat is dan een voorbeeld van je maakt nu een woord. Om aan te geven van het is niet zomaar een fles. Het is een fles wat je terug kan brengen om weer je money daarvoor terug te krijgen. Om je geld daarvoor terug te krijgen. Maar bestaat het echt in de Surinaamse taal? Nee, dat niet. Dat niet. Statiefles. Maar nu wil ik van jullie weten het woord knop. Wat is het Surinaamse woord voor het woord knop? Wat zeggen jullie zelf? En ook voor het woord verfrommeld. Is het een beetje een strikvraag, want niet omdat ik het vraag, zal er ook een Surinaams woord voor zijn. Hè? Of heb je een woord dat bij benadering daarbij kan horen? Dat kan verklaren, dat kan zeggen. Ik kan me heel goed voorstellen dat heel veel mensen zoiets hebben van knop. Ik zeg gewoon knop. Pusa knop. Druk tapa knop. Pusa knop. Teki vinger. De je pusa knop. Maar eigenlijk kunnen we gewoon wel daar een Surinaams woord voor toepassen. Wanneer we afgaan op de huidige Surinaamse spelling. Of tika koko. De je pusa knop. Want dat is wat ik doe. Ik doe altijd dit. Ik weet niet van jullie, maar wanneer ik in de winkel sta. En ik sta inderdaad voor zo'n automaat voor je statiegeld. Doe ik niet dit. Ik gebruik niet mijn vinger. Mine tik mijn vinger. Voel pusa knop. Want ik wil het niet aanraken. Over mijn nek gaan. Over mijn nek heen gaan. Wat zeggen jullie? Want ik zeg dan meestal. Miwan braak. Meisje asan ben dot zodanig. En ben dotti zodanig. Miwan braak. Of mi e wan braak. Of mi ben wan braak. Mi ben wan braak. Ik wilde braken. Ik kan wel over mijn nek heen gaan. Maar dan, bon. Dat is ook weer zo'n woord waarvan ik zeg, wat is nou het Surinaamse woord ervoor? Wat zou jij zeggen? Wat zou jij zeggen? Of zou je ook gewoon zeggen, als je bij de kassa stond en je vraagt de cashier om de bon. Nou, niet dat je de cashier nu in Surinaams gaat spreken, maar stel dat het iemand is van Surinaamse afkomst. Je weet dat die persoon van Surinaamse afkomst is. Mi kan kisa. Zeg je dan gewoon bon? Ik kan jima. En dit is zeker wel een woord
Maar wat je dan kan merken aan het woord, wanneer ik hem opnoem, is het gewoon een woord dat afgeleid is vanuit het Nederlands. Knoppoe. Knoppoe. K-N-O-P-U. Knoppoe. U wordt als een O-klank gezet. Knoppoe. Tepi koko de je poes. Poesoe. Knoppoe. Dus knoppoe mag je daar gewoon voor zeggen. Dan bon is in het Surinaams ook dezelfde spelling. Bon. B-O-N, maar dan zeg je bon. Denk aan woorden zoals tang, boom, bon. Maar het klinkt bijna gewoon als bon. En de meeste mensen zullen ook gewoon zeggen, ja maar mietak bon. Oh, oké. Net wat ik zeg, vele woorden vanuit het Nederlands zullen geleend worden. En dan zeggen we gewoon het Nederlandse woord ervoor. Maar ik mag gewoon daar ook het Surinaamse woord voor zetten. In de Surinaamse taal, nu de huidige spelling, versie, woordenschat, wordt het daarin opgenomen gewoon als bon. Dus je mag dat er gewoon voor gebruiken. Verfromfrijd. Dat ben ik eens gaan uitzoeken. En er is geen woord voor verfromfrijd. Tjaka tjaka. Je mag zeggen tjaka tjaka. Dat mag je sowieso zeggen. Of jaga jaga. Jaga jaga schrijf je als D-Y-A-G-A. G is g. G. Net als de g van in het Frans. Garçon. Garçon. Daarmee kan je het vergelijken. Zo'n klank heeft het. Dus je mag zeggen tjaka tjaka. Jaga jaga. Abatra. Jaga jaga. Afas van man e weer een krosi. Je zo tjaka tjaka. Samson nangi edewiri. Sadi i edewiri. Soort jaga jaga. Tjaka tjaka. Zo mag je het dus zeggen. Verfromfrijd. Maar nogmaals, dat is dus niet de juiste vertaling daarvoor. Maar wel iets wat bij benadering gebruikt kan worden. Verfromfrijd. Morgen zijn we terug met Moxie. Nieuwe podcast. Ik hoop jullie gauw te zien. Vergeet niet te liken, volgen, abonneer. Ja, abonneer. Zowel op de pagina's, de social media pagina's, dus Aladdin, Lamprese Pin en social media platform Defu, Strana Spang Story Academy. Daarbij im tek praten. Ja, tek praten.